Milou gaat eten. En niet je hart stapelen. Ik ga voor je gezicht. Niet lachen. We brengen de pizza. Oké. Wacht, zet de andere in de onderkant, want die is nu zacht. Oh. Ik tril. Ja. Oh. Wacht, ik doe snel. Oh. Nee. Ja. Ik heb tranen. Nee. Oh my god. Kijk, ik huil. Ah.